Voor het Limburgs Museum waren vanmiddag zo'n 25 dwergauto's te bewonderen. De Nederlandse Dwergautoclub bracht vanmiddag een bezoekje aan Venlo en showde de auto's ook aan het publiek. De Dwergautoclub, hoe komen jullie in Venlo terecht vandaag? We zijn bezig met het jaarevenement. Elk jaar organiseert de Nederlandse Dwergautoclub voor 265 leden een evenement. Hier ergens in Nederland, dus het varieert. En zit er iets tussen? Ja, hier die witte die vind ik hartstikke mooi. Ik vind ze trouwens allemaal mooi. Ik kom net aanfietsen. Ik ga daar eens op mijn gemakje kijken en wat fotootjes nemen. En, dat is hoe je oude tijd, hè? Dit is een enkel Trojan van 1964 met een motorinhoud van 197 cc. En het mooiste is dat de deur aan de voorkant zit en dat je er zo uit moet. Ja, wanneer is een auto een dwergauto? Een dwergauto heeft twee voorwaarden. Dat is dus dat hij van maximaal 600 cc motorinhoud heeft. En het tweede is dat hij uiterlijk in 1969 mag geproduceerd zijn. Ja, dit is uw eigen dwergauto? Ja, dat klopt. We staan voor een Goggemobiel Coupé uit 1964. Dat is mijn eerste auto, heb ik in 1989 gekocht. Ik had nog geen rijbewijs en daar heb ik 2 jaar over gedaan om te restaureren. En is het wat, de kleine autootjes? Ja, ik zeg eigenlijk al, hebben lijnen van mijn fiets. Maar je vindt het wel leuke dingen? Wel. Hartstikke mooi, ja. Ik ben zelf ook een oldtimer fan. En dan zit je al iets ouder. Kunt je ook die exemplaren nog herinneren dat ze ook echt dagelijks op straat reden? Die wel, die met die drijfwielen. Die Messerschmittjes. Ja. Het is een centrale deurvergrendeling. Zeer modern tegenwoordig. Dan hebben we hier een beetje een soort fietsenstuur met een hele directe besturing. Dit is de maximale stuuruitslag. Ja, kunt u eens erin gaan zitten, want hou je dan nog een beetje ruimte over? Of? Dat zal je verbazen, hij is zo groot dat je er zelfs in kan slapen. Wat ik ook al een keer gedaan heb. Als je het stoeltje eruit haalt en het achterbankje, dan kan ik er gewoon in liggen. Maar ik zal er even in gaan zitten. Er is nog een makkelijke instap voor oudere mensen. Dus zo werkt dat. En dan